Goed zo, dankjewel. Leef duvels en leef duvelinnetjes. Zo wie met in of vierse, wat wij hier op stil, die vastelovensvereniging de Peterles vieren en in of vierse wat wij bouwen, hebben we een begin, maar we hebben ook een einde. En voor onze Jeugdvos Lucifer 2012, Julian de Moor, is langzamerhand het einde gekomen. We hebben de afgelopen weken samen met die papaman, met Walter, met Melanie en die zuster Daisy een geweldig feest mogen beleven. Het was een feest wat eigenlijk al een paar dagen van tevoren begon, want wij hadden het idee samen met pap en man, als een zwerversbal door is, dan komen wij door met z'n allen naar de Rieksweer toe. Er was alles georganiseerd, er was een tent opgebouwd, er was een zeil overheen getrokken voor het geval dat het zou gaan regenen. Julian heeft samen met ons mij geholpen die tent op te bouwen. En toen, s'nachts, rond de klok van 1 uur, een onweer, een misselijk weer, regen, sneeuw, ik weet niet wat allemaal. Pap en man die zien naar onder gegaan om in de duvelsweer aan die tent te gaan hangen, want de wind kwam erover. Een hang aan de telefoon, uiteindelijk hij hermpjes te pakken gekregen en de tent is gered. En daarmee ook het afterparty feestje wat wij hebben kunnen vieren, toen zo onbesgeholpen als Jeugdvos Lucifer. Wij hebben dit jaar samen met Dick Julian overal hoe dat we zijn gekomen en vooral met de jeugdcommissie een geweldig feest gehad. Een feestje wat nu echt langzaamaan gaat eindigen, maar ik wil weer aan ons Hoeskapel vragen om zeker nog een keer in te zetten. Zonder gooien hebben wij nog nooit gehad. Jeugdvos Lucifer, jullie Julian, nog die uitkomen, is toen vrij vlot de jongens van de jeugdcommissie leren kennen. Maar er is ook een heel goed voorbeeld gehad aan onze groente van Lucifer van 2011, Ramon Gieraerts. En de bank, dus toen met Ramon is opgebouwd, dat is ook wel te zien toen Ramon af ging treden als van Lucifer. Want ik denk, het cadeau wat hij van dit heeft gekregen, dat zal bij hem thuis een ereprijs gaan krijgen. Dat weet ik 100% zeker, want als wij stil wordt met Ramon, maar ook alle momenten die je samen hebt mee mogen maken. De afgelopen 2 dagen, beginnend bij de duvelsbal, waar wij onze nieuwe Vos Lucifer, André Blauw uit de hel hebben gehoord, steeds toen heel veel aan te wachten en te kijken wie het de nieuwe Vos Lucifer ging leren. En samen met André, we stonden gisteren en vandaag in de optocht van Tegelen en van Steel meegereden op onze duvelswagen. En wat ik heb gezien en wat ik heb gehoord, was dat ook geweldig. Ook toch is toen optimaal van genoten, is er nog een heel goed feest van gemaakt. Wij wisten dat toen een beetje blauw-wit bloed had. Maar wij zien er wel van overtuigd dat we bij dat blauw-witte bloed van dit, het bloed van de boeren wordt, ook heel wet, zwart en roerpeel hebben gewild. Want met die motto, nu, wie klunkjes aan de kant, de vastelovens, oftewel de duvelscepter in de hand, is toen
voor de jeugd van Tegelenstijl en de Hei laten zien dat Stoner van Lucifer was dat heeft uitgestroomd. De jongens die dat heel veel en heel doen met dit hebben meegemaakt, dat zijn de jongens van de jeugdcommissie. En ik weet dat dat altijd voor u ook heel speciaal is, het moment dat ze aanzien moeten nemen van de jeugd van Lucifer. En een van de jongens van de jeugdcommissie, die wil heel graag persoonlijk een woordje tot het richten. En dat is Remy. Ik kon dus de microfoon even aan Remy veranderen. Marcel, dankjewel. Jullie komen eens even voor mij stop. Want ik heb het net tegen Rick en Zoe gezegd, daar kunnen we niet van komen en niet van gaan. Maar helaas, kunt u er van dik houden. En ik weet niet of ze het in de gaten is gehad, maar de bus is niet alleen de vastelopen doorgevoerd. We waren 9 jongens met een rood zwart hembaan, die ligt erin hebben geprobeerd te steunen. En ik heb dit overal de zalen in me gebroken. Alleen mijn allerlaatste woordje van dit jaar bewaar ik voor dit. Want wij van de jeugdcommissie hebben jullie echt van dit genoten. Hebben ervan genoten en met dit op de buurt te mogen springen. De tenten op de kant te mogen zetten. We hebben ervan genoten wie we de jeugd toes zien onthoord door die papaman, Walter, Melanie en die zuster Daisy, waar we ook van hebben genoten. En we willen dit heel graag onderstrepen met een cadeau. Want, misschien is het opgemerkt, maar op de receptie is er voor ons niks gehad. En dat hebben we expres gedaan. Maar we willen gaan zien of ze wel een echte goede Luciferbus. Maar wij vingen dat stoel met vlag en wimpel dus geslaagd. Dus wil ik dit alsnog persoonlijk dat presentje wat wij voor dit hebben komen overhandigen. Zodat ze altijd weet weer dat de vastelovend samen met dit heeft gevierd. Deze hebben we niet goed te pakken, maar deze hebben we gehandeld en de meest zo boven de bed neerhangen. We zijn op Jeugd van Lucifer 2012, zodat ze altijd weet dat de vastelovend samen met ons is weer gebeurd. Julian, Walter, Melanie, Daisy, hartstikke bedankt. Dankjewel, Joekskapel de Keteris. Langzamerhand gaan wij over naar het officiële gedeelte. Maar, de pap en man van Julian, Walter en Melanie hebben mij gevraagd om toch op dit moment iemand naar boven te roepen, of eigenlijk 2 mensen naar voren te roepen, hoe zij heel erg veel dank en verschuldigd zijn. Mensen die u op heel veel momenten hebben opgevangen en hebben geholpen om te zorgen dat Julian zich op zich gemaakt voelde, maar ook die ervoor zorgen dat Julian de picobellen goed zo. Er heeft er maar wat te zien en dan wordt het geregeld. Of dat nou een snoepje was, of een glaas ijsthee, of wat dan ook. Ik wil dan vragen of Marie Teunissen, door onze ceremoniemeester, naar boven geholpen kan worden, als een jeugdceremoniemeester. En ik wil dadelijk ook vragen of Sjaak Teunissen naar voren wilt komen als hij nog niet hier op de buurt staat. Joekskapel en slechts de muziek alsjeblieft.
Dankjewel. Walter, ik weet niet of Stu persoonlijk, of dat Melanie persoonlijk, of dat Julian persoonlijk nog iets wil zeggen tegen Sjaak en Mariet. Of samen. Ik weet dat de stem van Melanie een beetje weg is. Hartstikke mooi. Hadden Sjaak en Mariet alle twee niet verwacht, maar wij wisten het stiekem wel al. En het is duidelijk wie tevreden dat jullie aan de paddelman zijn geweest of wie dat ze weer zijn opgevangen. Ik wil als nieuwsceremoniemeester volgen om Mariet in elk geval weer terug naar onder te begeleiden en Sjaak de brief weer lekker in boven bij ons komt. Goed gedaan. Ik denk luisterend naar wie dat door mij gezongen en gedanst en geklapt heeft, dat dat bewijst wie geweldig is het is gedaan Julian. Wij willen als vereniging ook Walter en Melanie hartelijk bedanken voor al die momenten dat jij ons als vereniging op hebt gevangen en dat zien er toch beetje bij beetje best een aantal geweest. In het moment dat wij bij jeugd waren, vulden wij ons toes, vulden wij ons kastvee ontvangen en dat willen we even onderstrepen dat ik Melanie ook een busje bloemen te komen overhandigen. Leef duvels en duvelinnetjes. Langzaam gaan we nu echt beginnen aan het laatste gedeelte van het boek Julian de Moor, Jeugd voor Lucifer 2012. Door weinig van pap, de steun, samen met pap, samen met mam, nog iets zou willen zeggen. Dus ik kom hier even de microfoon aan dich en aan pap geven. Of aan dit alleen, Julian. Samen met pap. Duvels en duvelinnetjes. Van Remo heb ik 4 geleerd. En samen met hem een chique vastenavond gevierd. Ik heb 4 gelachen met de jeugdcommissie. Het plaatje wordt compleet met de duvelspolitie. Met André heb ik gisteren op de duvelswagen gestaan. We hebben tegen laten zien wie wij een stel met de duvels doen. Iedereen bedankt voor de bijzondere, zure vastenavond.
hartstikke bedankt Julian voor die fijn woord. En ik weet dat hij uit de grond van die hart is gekomen. Want er heeft er een paar geweldige weken van gemaakt. Wij gaan nu toch beginnen met het langzamerhand echt eindigen van die regeerperiode. Toen ze uitkwam, heeft toen van ons een aantal zaken gekregen hoe wij stokers wilden zijn. Ik ben Jeugdfonds Lucifer van Vasteloosvereniging de Keerteleers. Ik ben Jeugdfonds Lucifer Julian de Moor. En een aantal van die zaken komen we ook weer terughalen. Want dat is een teken dat voor dich de Vasteloven als Jeugdfonds Lucifer langzaam is afgesloten. Dat kom ik niet alleen doen. Ik ga als eerste vragen aan de coördinator, de aanstuurder van de jeugdcommissie, aan Ted Huibers, als bestuurslid, en dit de mantel af te komen doen. Ted, aan dich. De mantel met dat ik heel erg druk om heb gedaan, Julian. Die heeft het over de laatste keer weer ik weggehaald. En we zullen hem bewaren, want het volgende jaar hebben we hem weer nodig. Toen is, toen als Jeugdfonds Lucifer 2012 bekend wordt gemaakt, heeft ze ook gekregen de jeugdhoesorde van Vasteloosvereniging de Keerteleers. En die kom ik nu weer persoonlijk weer terugpakken. Ten eerste in die rechterhand, Julian, de scepter. De scepter, die wil zien aan iedereen die dit ziet, dat stoelt de Jeugdfonds Lucifer van Vasteloosvereniging de Keerteleersbus. De scepter, die stoelt overal, is wel te zien op de manier hoe dat wij ontzettend trots op waren. Daar heeft ze mij geslingerd, daar heeft ze mij gezweet, daar heeft ze verder geraaien, boven de kop geraaien, maar iedereen heeft dat kunnen zien. De scepter, de huurt de Jeugdfonds Lucifer 2012, Julian de Moor. De scepter, die pijnlijk en vervelend erdoor is, ook die kom ik nu weer terugnemen. Als ziende het teken dat het echt bijna gans is afgelopen. De scepter van de Jeugdfonds Lucifer gaat terug naar de vereniging. Tot op het laatste zorgen we ervoor dat spelen goed opstijgt. Ook dat strikje, de laatste minuten, wordt goed zitten. Toen heeft de afgelopen periode heel veel met de jeugdcommissie opgetrokken. De jeugdcommissie heeft ik geholpen, ondersteund en begeleid. Ted was de man van het bestuur, die hebben er ook heel veel voor heeft gezorgd, dat stond er netjes op stiks. Maar van het bestuur was nog een man heel erg betrokken
doe dit als Jeugdfonds Lucifer, samen met Ted en de jeugdcommissie en net als Marcel Teunissen. Marcel Teunissen, die wil ook heel graag persoonlijk en blijvend iets aan dit overhandigen. Iets wat past bij deze vereniging, wat uitstraalt hoe wij als Vastelandsvereniging de keerteles verstaan. En dat is een keertelke gemak van echte Steinerse, of misschien wel Tegelse klei. En wij hopen dat dat een heel mooi plaatsje bij dik op de kamer op weer toeschijt krijgen. Marcel. Julian, door steeds dan, de heeft al wat cadeautjes gekregen, maar we zien nog niet gans met de kleur. Wij hebben, toen Snow had gezegd, joh, ik wil geen Jeugdfonds Lucifer leren, hebben we een foto gemaakt. Van die foto hebben we een poster gemaakt. Die foto die hebben we uitgebracht op de uitnodigingen voor die receptie. Die foto willen we ook heel graag aankomen bij je, in de hoop, maar ook in de verwachting dat die bij Uchtoes een heel mooi plaatsje zal gaan vinden. Die foto die wil ik ook door dat overhandigen aan dich. Ik hoop dat je die samen nog eindelijk hier open kan maken en wilt laten zien aan iedereen die hier in de zaal is. Ik zal de foto voorzichtig aan pap geven en kan hij ze goed vastzaaien. Kan er ook niks met gebeuren. We hebben als allerlaatste nog één presentje, één cadeautje voor dich. Want toen was Jeugdfonds Lucifer geweest en samen met de grote Fonds Lucifer was er op heel veel plaatsen geweest. Maar we willen dit ook laten uitstralen op andere momenten dat er hier misschien weer terugkomt. Dat is toen Jeugdfonds Lucifer was geweest, dat is toen heel belangrijk was geweest voor ons als vereniging. In het jaar 2012 is toen namelijk ons uithangbord naar de keer en naar de jeugd geweest. En om dat te onderstrepen en om dat te benadrukken wil ik Fonds Lucifer 2012 André vragen of hij de huisorde van Vastelandsvereniging de Keerteles laat aankomen hangen.
meer aansluit hebt kennen en willen nemen van onze jeugd van Sluisveer 2012. Ik wil ook aan ons jeugdspectaal vragen om nog een groot stukje muziek in te zetten en dan wil ik de jeugdceremoniemeester vragen om het grote bestuur als eerste mij de onder te begeleiden en vervolgens dat de jeugdcommissie door achteraan sluit, samen met Julian, samen met Palleman en samen met Daisy. Mensen, hartstikke bedankt en wie kon er net zo goed samen met de soppels nog een paar gezellige Vastelovensfilmpjes van maken. Vastelovend samen!